Ja, zojuist heeft Frans Timmermans hier een speech gegeven. De laatste vragen worden nog achter mij door hem beantwoord. Hij sprak vooral over verbinding, samenwerken, mensen die zich niet gehoord voelen door deze uitslag. Dat die zich alsnog een thuisbasis kunnen vinden bij GroenLinks Partij van de Arbeid. Hij had ook kritiek op de media, vindt dat Wilders niet hard genoeg is aangepakt, dat er niet genoeg vragen zijn gesteld over zijn programma. Wij spraken hem zojuist even kort en daar hebben we een fragment van. Signaal, u gelooft niet in de nieuwe Wilders? Kijk, jullie moeten. Waarom vragen jullie dat aan mij? Waarom hebben jullie hem nooit gevraagd? Nou, hoe zit het met je programma? Meneer Timmermans ligt er nu aan de media, zegt u dat? Nee, god jongens, kom. Ik vind dat er gewoon over programma's moet worden gesproken, over plannen die mensen hebben voor het land. En ik vind nog steeds dat verdeeldheid het slechtste is wat dit land kan overkomen. Maar heeft iemand. Nu achter mij applaus voor Timmermans. Hij wordt gewaardeerd voor zijn inzet hier. Maar het is niet het resultaat waar GroenLinks Partij van de Arbeid op hoopte. Ik zag wat betraande gezichten ook. Een teleurstelling dus ook hier. Ja, dankjewel. Tessa, toch direct maar even op die reactie van Timmermans. Want het is een vrij felle uithaal. Waarom hebben jullie, was dus een uithaal richting de pers, hem nooit bevraagd op zijn programma? Volgens mij is dat niet waar wat hij zegt. Is Wilders vrij vaak inhoudelijk bevraagd op zijn programma? Zeker. Het eerste interview wat hij gaf over zijn verkiezingsprogramma was bij ons. En daarna zijn er nog een heleboel andere geweest. Waaronder bijvoorbeeld ook Nieuwsuur. Nee, dit is iemand die niet tegen zijn verlies kan. Ja. Is dat wat je ziet? Zijn missie is falikant mislukt van Timmermans. Hij zou vanuit Brussel ons land komen redden. Dat was het land in het vooruitzicht gesteld. En zeker zijn linkse kiezers. En het is gewoon mislukt. En bij de gratie gods mag hij nog een kans maken op het moment dat het niet lukt om informatie om tot een akkoord te komen met de PVV. En dan kan er misschien nog een andere kabinet geformeerd worden. Maar nu zijn de druiven heel zuur. En dat heeft hij duidelijk nog niet kunnen verwerken vannacht. De oproep, of eigenlijk de speech die Frans Timmermans ook gisteravond gaf, hè, die was ook heel erg. Ja, hoe zal ik het zeggen? Die was heel fel, toch ook wel. De teleurstelling die bleek eruit door, maar ook de teleurstelling voor het land. Hij had het heel erg over de mensen, wij staan er wel voor. Ja, hij ging heel erg de troostende hand uitsteken richting ook mensen met een migratieachtergrond die zich niet gehoord voelen door de PVV. Snap jij dat hij die rol pakt? Ik vind het heel onverstandig, zijn toespraak van gisteravond. En een beetje ongehoord. Meestal als je verliest of als je wint, een zuinig toespraakje houden. Omdat je de volgende dag moet je toch met andere partijen gaan praten. En je wil vooral niet ophitsen. Frans Timmermans gedroeg zich als een beroepsophitser gisteravond. Want hij zei, wij gaan democratie verdedigen. Hoe gaan we democratie? Democratie heeft zichzelf verdedigd. Op tijd zijn verkiezingen gehouden. 113 zetels, dus de overgrote meerderheid, gaat niet naar Wilders. We hebben een grondwet, we hebben rechterlijke macht, we hebben vrije media. En dat vind ik echt heel gevaarlijk, zo'n ophitserij. Even voor de mensen die het niet hebben gezien, even kijken dus naar een stukje daarvan. Ja, we hebben die speech van Timmermans, want er is inderdaad veel om te doen, wat Afshin Elian al zegt. Hij vloog er nogal in gisteravond. Geen verbinding, zoals we Wilders zagen, maar vol in de aanval. Verkeerde ontstaan. Ja, dit is de reactie die we zien van de PvdA GroenLinks achterban. Maar er is ook een fragment van zijn speech, geloof ik. Die hebben we ook. Wat levert die samenwerking op? Van 17 naar 35 zetels voor de PVV. Een verdubbeling dus voor die partij. Ja, ik was heel erg geschrokken. Het verbaast me ook dat mensen hier nog steeds heel erg een goede doen zijn. Maar ja, ik vond het echt heel jammer om te zien dat PVV de grootste partij is geworden. Dit is een avond waarin iedereen in Nederland die een sociaal Nederland een warm hart toedraagt, denk ik, slecht verslaapt. Volgens mij is iedereen geschrokken over wat er nu is gebeurd. En ik denk vooral aan al die mensen in Nederland die al 20 jaar stelselmatig weg worden gezet met de boodschap, dit is niet jouw land. En tegen die mensen wil ik zeggen, dit is wel jouw land. Wij zijn er voor je, zoals we er altijd zijn geweest. En ik zie onherroepelijk aanvallen op de rechtsstaat aankomen. Die zullen wij verdedigen als leeuwen. We hopen dat andere partijen ons aansluiten met ons. En we moeten het even zien. Ik had echt op een andere uitslag gehoopt. Ik kan niet anders zeggen. In Nederland is iedereen gelijk. Het maakt niets uit
waar jouw wieg stond, waar de wieg van je ouders stonden, waar de wiegen van je grootouders stonden. Je hoort erbij. Hier dus net al reacties op die speech. Dat zien we ook op X voorbij komen. Kijk even naar wat Mark bijvoorbeeld zegt. Die zegt: de energiekste en meest bevlogen speech van Timmermans kwam na de verkiezingen. Mirte Hilkens die tweet daarover: in deze Timmermans, waar was je? Wat had ik hem graag zo gezien? In plaats van: heeft Nederland een asielprobleem? Ja, dit is vuur. Dit is opkomen voor fundamentele waarden. Maar goed, alsnog applaus dan maar. En ook Donatello Piras heeft gereageerd. Die zegt een vergelijkbaar iets. Sommige partijleiders die houden hun beste speech net te laat. We zagen Timmermans net ook al kritisch bij Tessa over de parlementaire pers. Die wil ik, voordat we naar de tafel gaan, toch ook nog even laten zien. Dit zei hij namelijk gisteravond tegen een collega van Wouter, Pim CD. Nou, ik ben in ieder geval tekortgeschoten in het overtuigen van voldoende kiezers. Waar ligt dat aan, denkt u? Dat zullen de analisten. U heeft van die professionele duiders die avond na avond uitleggen hoe het zit. Als u naar uzelf kijkt. Ik vast mee door en dan hoor ik wel wat die slimme mensen allemaal te vertellen hebben. Ja, En toen benen die weg, hè? Nog even erbij vermelden. Ja, ja, emotioneel. Ik vind het gewoon heel erg zuur ook. Ik snap dat de druiven zuur zijn, maar je kan nu ook de rug rechten en inderdaad staan voor je principes, zoals hij in die speech heeft gedaan, waar in zijn achterban kennelijk positieve reacties op komen. Mm. Maar waar je inderdaad in de campagne niet zoveel van gemerkt heeft. Hè. Men heeft hem toch in de markt gezet als een soort redder des vaderlands die het hier wel even zou komen doen. De nieuwe premier hoefden we alleen maar naar het stemhokje voor. En dan bood hij zich zomaar aan om het land te redden. Nou, Nederland wilde wat anders. En dat mag hij zich best wel aantrekken, want het is gewoon niet goed gegaan. Nee, ja, en inderdaad, het is niet de uitslag waar ze op hebben gehoopt. Maar laten we wel wezen, alsnog zijn ze wel groter geworden dan de VVD. Dus ze zijn een soort in zak en as. Ja, nou, dat maar net. Kijk, belangrijk is wat je nu ziet, is toch weer het direct gaan bestrijden van Wilders. Dat zie je door of de media die het gedaan heeft, wat dan ook. In plaats van het bestrijden van de problemen die eronder liggen, waardoor Wilders zo groot wordt. En dit zie je continu gebeuren. Dit zien we al 20 jaar. En het is hetzelfde als in de tijd met het communisme. Ja, je kan wel de communisten bestrijden, maar je moet de armoede bestrijden die eronder ligt, waardoor communisme kon opkomen. En dat is met deze vorm van populisme precies eender. Wat zijn nou de problemen waar Wilders op kanteren, of Caroline, of een Thierry, of een Pim, of en als we Wilders nu weer gaan bestrijden en hem niet mee laten doen over 5 jaar, is het Tieneke of wie het ook zei, waar teren deze lui op? En dat zijn best wel duidelijke problemen inmiddels. Heeft Paul Schnabel over geschreven. Over de klem van gezinnen. Daar heeft Paul Scheffer over geschreven met multiculturele drama. Dat is allemaal al heel oud. We weten het best. Maar er zijn toch nog steeds partijen die hun kop in het zand steken en niet aan die oplossingen willen. Nou, dus dan voor mij is nu in de formatie de vraag van: wat gaan we nu doen? En dat hele wie en zo en wie wel premier en wordt het een gedoogconstructie of niet? Het zal allemaal wel. Maar zolang iedereen maar de bal in het oog houdt van: jongens, welke problemen gaan wij oplossen? En ook met enige haast. Ja. Anders heeft hij over 4 jaar 50 zetels. Hij heeft het over samen. Hè? Alles moet samen. Samen kunnen we het allemaal aan in Nederland. En vervolgens wordt er gezegd: ja, die 1 miljoen mensen die is weggezet. Hoe zit het eigenlijk met die? Wat zullen het er zijn? 3 miljoen mensen die op de PVV hebben gestemd. Doen die dan niet meer mee? 2,3 miljoen. 2,3 moet daar maar niet naar gekeken worden. Maar niet alleen bij PVV. Maar je moet ook een groot deel van aanhang en de stemmen van VVD ook meetellen. Ook van Omtzigt en van BBB, die hebben allemaal dezelfde opvattingen. Het is heel vreemd. Er zijn natuurlijk ook de islam, zijn die wel een stuk minder streng. Nee, zetten. Waar die speech over gaat, is over het wegzetten natuurlijk van een hele bevolkingsgroep van moslims. Dat doen de VVD en andere partijen niet. Nee, dat is waar. Maar uiteindelijk gaat het voor al deze mensen migratie, maar ook islam, in de zin van dat zij niet willen dat Nederland verandert, ook uiterlijk, als een islamitische land. En als je dit neemt, en dan is het. Wat Wouter zegt is heel belangrijk. Kijk, wat hij niet snapt, wat PvdA niet snapt, is dat hij nu zet de bevolkingsgroepen tegenover elkaar. Hij zegt: ik wil jullie 1 miljoen mensen beschermen tegenover de rest van Nederland. 2,3 miljoen daar aan de andere kant. Dat, is zo, goed, dom. Dat is zo dom. Ik snap die pop-up-reactie wel, want in een zekere manier doet Wilders dat ook. En je moet echt voorkomen dat dit een kabinet gaat worden wat dan wel anti-islam is. Of dat de oppositie gaat denken dat het een anti-islam kabinet is. Dus dat hele islamgebeuren moet, hoop ik, dat de partijen voldoende wijsheid kunnen vinden om dat een soort van te neutraliseren. En dan hebben we nog wel steeds genoeg harde noten te kraken op het punt van migratie. Maar dit moet geen islamgebeuren worden. Daar wordt echt niemand beter van. Het lost ook de echte problemen niet op. Nee, laten we even naar een ander.